Hak ik wat mis, Jel? Echt? Of is het 12-12? Oh. Zakenkringstad. Echt weer? Oh, dan maar goed dat ik dat mist, hè. Jongens. Zou die 4-3 uitkomen of zouden ze nog wat meer scoren gaan? Ik hou me hard vast. Ik denk het eigenlijk wel. Maar ja, het kan soms staan, weet je net. Maar mooi wedstrijdje. Goeiemorgen, een naaie daaie. Joet, we weer op het voetbalveld van Broekster Boys. En het waar mast. VVT. VVT. En de vorige keer moest je met je VVT bij hun thuis. En toen hebben we 12 zonden. Oeh, nou, ik ben heel benieuwd. Wat denk je dat het Joet wordt? Ik denk... Wat denk je? Wat is de prognose voor Joet? Wie mijn eigen was dat ik als eerste lezen. Dus ik denk... Ja? Ze gaan nou... Ze nou Ja? 4 draaien. Oké. Nou, we zullen het zien. Oh, zie die ook. Wow. Hoe gek is die? Ja. Dan ligt het op zijn golf. Op een golf, ja. Hey, vier net abonneren en te liken en ik neem je mute. Ben mij. Broekster worden, Broekster Boys. Ben maar wezen. Hey, we zien welke box we zitten. FNH. F en H, maar welke met wie dan? In F. Oké. Ja, gaan we. A, B, C, D. E, F, G. Oh, het feelt like one in. Oh jee. Nee, ik hoop net dat we alles. Nou, hint het toch wel zijn, zo net? Ja. Dan zien ze dit. Het lijkt al je kleur, En joh. dan zien ze dit ook al naar klezen. Nee. Veel verwarming maar even nog. Ja. Is de vlieverwarming al ontzettend? Nee. Hey, shit. Doet er het nou? Zit je wet er maar in en dan doet er het net. Nou, Ildo hebben we al even geïnstalleerd. Die word je mooi binnenbord. Zit mooi naast het veld, dus dat is wel ideaal. En hoop je wel Lisana nog in mij die komt knutselen, hè? Maar even bij de straat. Ja, eet maar lekker op, schat. Die hebben hem speciaal voor die mijn om. En dan nog wat wetter. Nou, ze haar koffie even nog drinken. En als er wat is, dan rops, maar dan kom ik. Nou, daar gaan we los. Broekster worden, zijn VVT. Waar hebben we hier? Hey, Wiefke! Hey, mijn zakensje? Zit die jas in vers aan? Dat is wel een beetje fris, hè? Ik heb gewoon... Ja. Zak me even lekker om. Was de capuchon ook op, hè? Nee? Het is wel frissig. Kom op, zaken. Ja. Klasse, jongens. Hele mooie assist en mooie goal, jongens. Dat neem ik nou teamwork. Toppie. 1-0, Broeksterwaard. Goed zo, Marieke. Oeh, pak hem, Lucas. Klasse, Milan. Goed zo, Marieke. Oh! Wat verdikke. Ah, jammer. Dan zei ze, kom op, Zaken. Kom op. Zet hem op, Zaki. Oh, jammer. 1-1. 1-1. Maar, mooi goal. Dat is even shit. Dit zit net lekker, hè? Oeh, klaar door de voerting. Ik hou die mee. Zo. Die voert erin. Ja, die zak lekker omheen. Ik hou weer een kaartboeten, denk. Ja. Hier, twee. Zo beter? Ja. Oké, toppie. Hoppa! Ja. 2-1. Ja, Broeksterwaarden, VVT, 2. Kom eens, schat. Je hebt lekker naar binnen. Heb je een mooi bordje? Ik heb maar wel een ticketje doen. Oh, die maakt wel uit. Doe maar uit. Nou, hoort aan ze vooral je. Die mag haar echt nu weer in oog. Ik ga weer naar de wedstrijd daar. Maar ja, ze zijn erbij, dus ik wou dat Ildo heeft vermaakt. Nou, die wie blijkbaar toch wat te koud. Het is echt fris.
Ik hoop ik niks mist ga. Ze zijn weer. Heden Beppe Klaasje er echt. Dat is leuk. Ga ik wat mis, Jel? Echt? Of is het 12-12? Oh. Zakenkringstad. Echt weer? Oh, dan maar goed dat ik dat mist ga. Hoi Beppe. Hoi, goedemorgen. Echt in de kjeld? Oeh. Goed zo. Lekker. Het is heerlijk waar, ja. Ik ga heel correct met de binnenbrand. Wie het wordt te fris. Oeh. Nou jongens, en mama eens even zien. Het centje brekt al terug. Oeh, jammer jongen. Krijg net. Helaas. Het centje brekt al terug. Het is heerlijk zoenwaar. Oeh, mooi baltje jongens. Oeh, Harbin jongen. Klasse. Oeh. Jammer jongens. Kom zo. Ja. Hoppatee. Treien in jongens, treien in. Heel wat goals opvallen. Dus wat zei ze eigenlijk? 4 treien? Ken nog steeds. Hoppa! Lucas, jongen! Hoppa! Fjouwerien, even vanuit het middenveld. Topper, Lucie! Hoppa! 4 weer. Jongens, zou die 4 3 uitkomen of zouden ze nog wat meer scoren gaan? Ik hou me naar hard vast, ik denk het eigenlijk wel. Maar ja, het kan soms staan, weet je net, maar mooi wedstrijdje. Hey. Kom Lucas. Ze willen wat feller VVT, dat kan van alles wel merken. Maar dat snap ik wel. Oeh, goed zo Milan. Ja, lekker zaken. Zij zien. Ja, het wordt je 4-2 wat zaken zei. Klasse Sjaki. Mooi Marike. Nog een keer Marike. Zaken druk zetten. Goed zo jongen. Oei. Oeh. Weer naar zijn goal joh. Tjonge jongen. Ja joh, je is niet hè. Die trekken sliden. Ik zeg het ja. Kappen bij jou. Praat het je mee. Ja, hier is weer in de game. Goed bezig jongens. Ja, het is skoft, saai zien. Nou, we gaan even pauze houden. Maar dit is heel positief. Leuke pad. Nou jongens, dit gaat best dan hè? Ja. Dit volhouden nou hè? Maar de laatste niet bij hier spelen is. Ja, jongen. Goed jongens, klasse. Ben je nou even kort of valt het daar? Hier ben we waren natuurlijk. Hey jongens, Nee. Oh, ja, ja. heel goed zo. Dat gaat jongen hè. Ja, du hast sterk over om lekker net. Ga rustig zitten. Gaat goed jongens. Ik ga je een waskouwen hè. We mogen op de door. We spelen goed door. Ik ben even door de rij, maar ik wil alles. Ik ga scoren. Ik ga scoren en ik ga scoren en Lucas gaat scoren. Helemaal niet. Ja, dat is mooi. Ik Ik zie je zo jongens. Is prima. Maar dat was niet zo, dus we maken niet zo wat scoren hè. Alle goed verdedigen, gaan initiëren, dat gaat prima. Ik ga even aan de goed verdedigen. En de laatste woord kun je net zo vol spelen, want dat is net belangrijk. Dus het is wel leuk om een keer te scoren, maar nou, iedereen maar een keer scoort. Dus dat is dan mooi. Ja, behalve mij. Ik heb tegen mooie acties jongens, is, Riemer, zaken, spelen we goed door. Ik ben goed in het PKM, maar ik vind het lang mooier dan we door. Dus ik ben hartstikke tevreden. Nou, hartstikke leuk. Ik denk, krijg even in het boxje. Kom ik alles nooit. Maar ik mocht correct even mij zien hoe dat gaat. Nou, leuk. Even die goede puntjes benemen. Ik even benemen wat beter kind. Maar ja, leuke pot. En we gaan moedig voorwaarts richting de tweede helft. Ik ga er zin in. Maar eerst, koffie. Nee. Is het lekkere rijen krijgen? Nom. Nou jongens, ze zijn inmiddels start met de tweede helft. En ik ben heel benieuwd. We zullen het zien. Hoppa!
Zo'n een van Broeksterwaarden. Ja, VVT wordt bloed van de tik. Ze wil denken, dit mag net. Klasse, jongen. Kom op, nog een keer. Oei, oei, oei. Helaas. Oh. Ja. 18. 18. Wat een goal, jong. Echt een goalerijn. Oei. Kom op, Marika. Oeh, helaas. Oh, en waar komt er om? Je liet zo'n mokkeltje. Oh. Goed zo. Hey Wiefke. Wie is hier ook even? Hoe is het? Vermakst je nog een beetje? Mooi zeg. Kom maar, ijsmussteen. Kom maar. Zo. En alweer een goal. Ik leeuw een jongen hier nou. Oei, oei, oei. Wat een goals. Wat wil je toe vertellen? Hallo. Hallo. Moest ik ook even vlaggen? Hallo. Hallo. Maar eens vertel, wie ben bij de wedstrijd van Broeksterwaarden VVT? Ja. Ja. En dan hebben we alle voetbalshit, hè? Die doen al je voetbalshit, hè? Als je zaak is het daar. Daar is zaken. En it's wat zeg je dat? Zie je niet in? Steen hier. Zie je niet in. Net Leeuw, wat goals, hè? Goedemorgen. Goedemorgen. Nee, een vlag. Nee, een vlag. Een voetbalvlag, joh. Ja. Ja. Een voetbalvlag. Ivan. Nee, Ivan is er net. Ivan zie ik en Rolf Jannes zie ik. Is dat schande? Ja. Ja, Riemer helpt ze nou. Hè? Riemer is goed, mij. En Its en Marieke en Lucas. Hast. zaken. En zaken. Ja, daar is zaken. En iedereen. En iedereen. En Doe en ik. A few moments later. Hele mooie goal van Marieke. Ik ga hem helaas net op beeld, maar alweer. Tolweer. Oh jongens. Jongen, jongen, jongen. Jongen, jongen, met de tel aan. Val me tredje in. Hele mooie bal. 16 in. 15 of 16. Ik ben de tel kwijt. Jongens, de wedstrijd is die in. 16 in, Erik. Net te leeuwen, jongens. Wat een goals. Oh, jongen. Tevreden? Ja. Wat een wedstrijd, hè? Zullen dat winnen? Nou, ik dacht eerst 16, maar jij de 15 in. Ja. Nou, dat scheelt maar in, hè? De laatste goal had ik mijn hakje maken. Ja, ik zei het. Die keeper weer aan die kant van de goal. Nee, keeper weer aan die kant van de goal. En ik stier aan die kant tegen wie de bal. Dus ik zag, ik tikte hem 1 keer aan toen ik. En ik dacht van, maar misschien is dit de keeper al. Maar ik dacht van, ik probeer je toch? Wat dan zie je die? Ja. Want ik schaat in het hoekje en de keeper stier in de midden. Sure. En dat hier zie je net van. Maar doe hier zijn van, ik denk 4 draaien, maar het weer beetje jongens. Ja. Nou, jongens. De vorige keer is het waar zonspelen hier. Ja, dus het was dan een beetje in de buurt van die. Ja. Nou jongens. Ja, het wie echt een topwedstrijd. Denk erom, auto. Wacht je. Ik ga me hier heel best van maken. Nou, ik denk dat we nou maar even in de chill maken. Want juist de Pelbackshow wie het laat. Nou alweer vanmorgen betiert naar het voetbalje. Dus we een lekkere chill sneuren. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoem omheen en via het net de chill app te downloaden op die tablet of telefoon. En naar je slag. Hey hoi.